Hey, tof dat jullie kijken. Welkom in de Mercedes GLE 350 DE, de diesel plug-in hybrid van Mercedes. De mensen die dit kanaal al iets langer volgen weten dat ik een paar maanden geleden een hele reeks volledig elektrische premium SUV's heb getest. En in mijn geval was het volledig elektrische verhaal nog niet aan de orde, omdat ik gewoon te lange trips moet kunnen maken met die wagen, naar verschillende locaties moet waar tussendoor niet altijd de garantie is dat ik kan bijladen of de tijd is. Dus ben ik op zoek gegaan naar de next best thing en dat is een plug-in hybrid. De ideale plug-in hybrid is in mijn geval zeer ruim. Er moet een halve studio in meegezult kunnen worden. Is ook zeer zuinig en liefst 100% fiscaal aftrekbaar in de zaak in België. Enkele jaren geleden heb ik een E-klasse Break Estate in Nederland gereden, een diesel. Een hele ruime en tegelijk heel luxueuze wagen. Ik was daar heel tevreden over. Maar die werd te oud, te vervuilend. Was echt op het einde van zijn Latijn, ik denk 300.000 kilometer. En ik heb die dan vervangen door een CLA Shooting Brake. Ook een zeer mooie wagen, maar toch een pak krapper dan die E-klasse Break met zijn gigantische vlakke laadraam. Daarom ook dat ik nu op zoek ging naar een nieuwe E-klasse Break ter vervanging van de CLA Shooting Brake en uitkwam bij een fiscaal zeer interessant model, namelijk de E300DE. Ik ben dat dan nader gaan onderzoeken. Ik heb mij zelfs een aantal offertes laten maken, want ik wilde die wagen echt kopen. Toen is corona en quarantaine gekomen, is alles een beetje stilgevallen. En ik ben er eigenlijk blij om, want blijkt dat die wagen toch wel één groot mankement heeft voor mij. En dat is die gigantische bult in de koffer waar die batterijen onder zitten. Dus geen vlakke laadvloer meer. En in mijn geval met die hele grote kisten is dat net het ding waarvoor ik een E-klasse Break zou kopen. Maar toen kwam er dus de GLE 350DE en die heeft dat probleem niet. Die heeft wel de vlakke laadvloer. Die batterijen die zitten daar niet in een bochel achter de achterbank. Die liggen gewoon mooi onder de vloer verstopt. En die hebben dan nog eens het dubbel van de capaciteit van die van de E-klasse. Win-win. De GLE is de op één na grootste SUV binnen de Mercedes range. Er is ook nog de GLS, de Gigabus. Maar het is wel de grootste plug-in hybrid SUV van Mercedes. Ongelooflijk maar waar, deze tank, dit monster op de weg, heeft een gecombineerde uitstoot van 29 gram CO2 per kilometer. Wat hem ook 100% fiscaal aftrekbaar maakt in de zaak. De dieselkrachtbron in deze wagen is een 2 liter inline 4-cilinder gekoppeld aan een 9-traps automaat. 9 traps. En dit fossiele gedeelte is goed voor 194 pk, waar het batterijgedeelte daar nog eens 136 pk bij doet. Gecombineerd is dat al comfortabel. Een raket zal het met zijn 6,8 seconden naar de 100 wel nooit worden, maar dat is ook niet echt het doel van dit soort wagens natuurlijk. Met die instelbare luchtvering kan hij ook lekker hoog op zijn poten en kan je op zijn GLE's gaan offroaden. Dat is dan in een park of ergens wat gravel gaan meepikken. Echt modder, dat is niet echt GLE, dat is eerder G-klasse denk ik. Wat ik ook heel aangenaam vind aan deze wagen is een onnozele feature als een wegklapbare trekhaak. I know, random, maar ik heb een aanhangwagen thuis. En ik heb die al niet meer kunnen gebruiken sinds ik de E-klasse weg heb gedaan. En ik mis dat. Ik mis die rondjes naar het recyclagepark met een aanhangwagen vol brol. Dat is wat mannen doen. Ik heb een trekhaak nodig. De GLE 350DE is er in België, exclusief BTW, vanaf €65.000. Onze wagen die moet €80.000 kosten, ook exclusief BTW. Nadelen dan? Ja, die luchtvering, heel comfortabel, maar het maakt het ook een beetje een schommelboot, waardoor dat mijn achterpassagiers af en toe wel wat misselijk werden. Zelfs in de sportievere stand. En een heel gevoelig persoonlijk punt, en iets waar ik echt mee zal moeten leren leven als ik deze wagen echt zou kopen, zijn die fake uitlaten. Niet gewoon uitlaattips, nee, echt fake. Rondje, kastje erachter, uitlaat die ergens anders uit de wagen komt. De horror. Gelukkig zijn er veel meer pluspunten. Een gigantische range, een heel beperkt verbruik, 100% fiscale aftrekbaarheid in de zaak in België, ruimte voor een halve studio
of op reis te gaan met 5 reuzen. Gigantisch comfortabele rit, chockvol met de laatste technologie. En gewoon een imposante verschijning op de weg. Erg bedankt om weer te kijken naar deze nieuwe autoreview. Mochten jullie nog vragen hebben, aarzel niet die me te stellen in de comments. Ik ga die zo snel en zo volledig mogelijk beantwoorden. Heel belangrijk, like, subscribe. Zorg ervoor dat als je deze content tof vindt, dat dit kanaal ook kan groeien. Dat ik meer en betere content kan maken. Dan rest mij enkel nog jullie heel erg te bedanken en jullie te verwelkomen op een volgende review vanaf die er is. Tot de volgende, bye!